Na het succes van De Nacht is Mijn Leven staan jullie hier weer samen. Ja, ongelooflijk. Ja, ik begrijp dat ook niet hoor. Op een of andere manier... Ik begrijp het wel, Andy. Ik begrijp het heel goed. Die Nacht is Mijn Leven is zo aangeslagen dat ze zeiden van nou, is het niet wat om binnenkort nog wat meer samen te doen. En dat hebben we uiteindelijk gedaan. En dat is geresulteerd in O Zwarte Zigeuner. We gaan hem hier vandaag voor het eerst live doen. Hier bij de TT in Assen. Ja, het is wel spannend. Henny is een beetje zenuwachtig. Ik heb er geen last van. Maar weet je wat het leukste is? We hebben nog een artiest meegenomen. En dat is eigenlijk een rasartiest. En Henny is er heel trots op. Ik ken hem nu een jaartje ongeveer. En ik moet eerlijk zeggen, ik word ook steeds trotser op hem. Ik heb hem ook meegenomen. Misschien is het wel leuk om even in beeld te komen. Dit is onze eigen Kobus. Dit is de Zwarte Zigeuner. Kobus, wat heb jij gedaan dat er een lied over jou gemaakt is? Ja, maar ik heb er eigenlijk niks voor hoeven te doen. Mijn ouders waren zigeuners, dus dan is het automatisch zo. Nou, nog god, Zwarte Zigeuner is natuurlijk al een plaat die al van 1931 of zo. En later dus door Willy Alberti en dingen. Maar het is gewoon een mooi lied, een nieuw arrangement eromheen. Nou goed, ik kan toevallig een klein beetje viool spelen. Nou, het past allemaal precies mooi in het plaatje, net zoals bij De Nacht is Mijn Leven. Maar hij is een goede muzikant. Hij speelt viool en met de clip O Zwarte Zigeuner die er nu aan gaat komen, denk ik, zometeen op TV Oranje. Nou, dan zul je het wel zien. Het is niet alleen een hele mooie man, maar hij is ook nog een hele goede muzikant. Ja, want kunnen we hierna nog meer van jullie samen verwachten? Ja, we gaan bezig met een album. Halve album zijn we mee bezig nu. En ze willen allemaal hebben dat we dus nog meer liedjes gaan maken. Maar dat ligt een beetje aan of het inderdaad ook wel gaat aanslaan. Wij zijn er wat voorzichtig in. We hebben met z'n drieën heel veel plezier. Maar dat garandeert nog niet dat iedereen zoveel plezier heeft als wij, weet je wel. Dus we laten dat een beetje in het midden.